ChristenUnie had de kandidatenlijst voor de komende Kamerverkiezingen presenteren. En daarbij is Lisbeth Vellinga, wethouder van de gemeente Noord-East-Friesland en fractievoorzitter van de ChristenUnie opgenomen en ze staat op plak 44. Lisbeth is onwijzig hier in de studio bij u. En wie haar afpraat dat we gewoon doet, zitten maar zeggen. Lisbeth, tegen welkom dat je hier komen worden in de studio. En ik wil eerst maar even beginnen met, u bent de fractievoorzitter van de ChristenUnie. En welke portefeuilles haast u? Nou, daar maak ik eerst een lichte verbetering in ombrengen. Ik wie fractievoorzitter van de ChristenUnie. Ja. En ik ben nu wethouder van de ChristenUnie. En er is nu een nieuwe fractievoorzitter. Want het kan net combineerd worden. Maar het hindert niet. Het is een protte in één keer. Ja. Maar als fractievoorzitter en nou ik als wethouder heb ik eigenlijk dezelfde portefeuilles. Ja, en ik ken over het sociaal domein, onderwijs, ontheemden, sport. Ik ben eigenlijk alle keer, meestal is het wel eens de zachte portefeuilles, maar ik vind het de belangrijkste portefeuilles. Ja. Daar klopt het mijn hart vluggen voor en daar zet ik me heel graag van harte voor in. Ja, nou hartstikke mooi. En wat motiveerde die om dan actief te worden voor de ChristenUnie? Waarom de ChristenUnie? Ik ben een christen. Ik wil graag leven vanuit de Bijbel, maar de Bijbel als basis. Dat slaagt me net altijd, maar ik doe wel mijn best. En vanuit die uitvoering wil ik graag orenmeestingen helpen. Nou, in de politiek ben heel veel verschillende partijen. Elk had dat het vanuit een orenbasis of mijn oorideaal. Maar het ben alle keer belutsen en bevlogen mensen die zich graag inzetten willen voor de meerskip. En dat wil ik ook. En dan is de politieke partij en dan kies ik een prot uit kiezen. En dan leidt de ChristenUnie het dichtst bij mijn hart. Ja. Denk ik, daar kan ik me heel goed in vinden. Ja, want als je daar haast de ChristenUnie, de SGP, daar haast het CDA, al die christelijke partijen. Wat onderscheiden de ChristenUnie ervan? Wat is het verschil met de andere christelijke partijen? Nou, had ik het zeggen, bedoel van gemeentelijk of landelijk? Landelijk. Nou, dan denk ik dat we wel ze kennen het SGP zeggen, met name ik wil onderscheiden in het standpunt wat ze altijd houden over vrouwen. Maar het standpunt over de D-straf vind ik wel een hele moeilijke. Ja. En, want hoe staat de ChristenUnie daar zien hoor? Nou, laat me ermee beginnen dat ik heel blij ben dat we in een land waar een wet de D-straf net van toepassing is. Ja. En dat de ChristenUnie vooral een partij is die loopt in tweede en in derde en in vierde kansen. Meestal moet altijd opnieuw beginnen kennen. En de D-straf, dat is onomkeerbaar. Ja. En dat is ik een van de redenen dat ik me daar net bij thuis viel. Maar voor de rest heb ik natuurlijk een hele grote oorlap met de andere christelijke partijen. Want het is dus de Bijbel die dus mij ook wel verbindt. En ik denk dat we meer gelijkhuis verschillend. Maar de ChristenUnie is de partij waar ik niet meer, die het meest bij mij past. Ja, snap en het is een beetje krek als tjerken. Ja. Ben hele grote verschillende tjerken. En zoveel mensen, zoveel wensen hebben. Ben ik net al hetzelfde kapen. Dus die invielt zich wat meer thuis bij de wat charismatische tjerken. En wat meer bij traditioneel. En dat moet ik kennen. Ja, mooi. Nou ja, het is nogal wat in de politiek. En hoe zie je het in de huidige politiek in Den Haag? Nou, ik vind beskamsem. Ja. Wat er gebeurt, beskamsem. En het maakt het me ook wel bezwarigen. Ja. Maar dan denk ik van, juist de meesten die het meest nodig hebben, dat ze een beetje hulp krijgen van boet die de oorhiet het hutst nodig hebben. Dat zijn nou bij de meesten die het eerst de dupe worden. Ja. En dat vind ik het allerslimst. Dan denk ik van, dit maakt hoors en dit ken ik zeker hoors. Maar wat er op dit moment in Den Haag gebeurt, beskamsem. Ja, het is wel heel erg, hè? Ja. En wat binnen dan even jou de grootste uitdagingen dan als je naar de komende 4 jaar hier? Ik denk dat een van de allergrootste uitdagingen is dat we ophouden met mij meestal in een hoekje te zetten. Je bent af links, af rechts, je bent af goed, af verkeerd. Er wordt heel wat polariseerd. En wie het leven maar zo. Wie het maar zo, dat keuzes zo.
makkelijk wien. Zo is het net. Elk verhaal had meerdere kanten. Ja. En het begint mij een stukje respect. En oprecht nou ook wel luisteren. En als toen meesten treft, hadden ze een oren mening als die. Als je de overeenkomsten vindt, dan kom je verder. Als dat je vooral uitlegt waarin dat je verschillend bent en waarin het oor te kwaad zit. Daar komen we nooit verder mee, want je wil nooit grutter terug op een oor te staan. Nee. En dat is wat ik nou wel een protte gebeuren. En dat vind ik heel zwaargelijk. Ja, snap ik. Ja. En met welke partij is hoe de ChristenUnie het liefst Geerburgje willen? Dan moet ik eigenlijk iets zeggen. Hoe meer landelijke partijgenoten. Ja. Maar je kan je vast wel vaststellen dat het haast net denkbaar is dat wie Geerburgje zullen mij een partij is de partij van Geert Wilders. Nee. Ja 21. Partijen die het echt sommige mensen moeten sluiten gewoon om wat ze binnen. Ja. En dat zeg ik, wij zijn echt een partij van een tweede kans en van een derde en een vierde. Want als we mensen nooit een wij bieden, dan kunnen mensen net groeien. Want wat helpt er mij? Meesten die iets verkeerd zien, hij moet er daar een straf voor uitzetten. Ja. En dingen die net goed binnen, daar moeten we mij elkaar benemen. Maar dan moet dat kleren. Dan moeten we weer opnieuw. Meesten moeten een kans krijgen om weer opnieuw te beginnen. Dat hebben we alle gasten dan nodig. En de een wat vaker als door. En ik leon net in eigen schuld dikke bult. Nee. Nou, fijn. En hoe zorg je naar de asiel- en migratiepolitiek? Hè? Wat is volgens die, zo zeggen, rechtvaardige aanpak? Nou, dat lijkt momenteel ook al. Hè? Dan gaat het een heel soort oor in de politiek. Dan gaat het een hele protte oor. Ja. Ik wil heel begrijpelijk, want we hebben een protte negatieve dingen in het nice. En daar wil ik net van voortzien. Daar wil uw partij net van voortzien. Maar we kunnen net alles door in kaams keren. Wat net goed is, moet beneend worden, moet ompakt worden. Maar ik vind dat we als mensen, en zeker als christenen, het ook verplicht binnen om iemand in need te helpen. En dat dat nou iemand is uit uw eigen land of iemand uit een oorlog. Elk die het moeilijk had, gaat recht op hulp. En zo staan we er als partij in, zo staan ik er als mensen in. En ik denk dat we daar als christenen ook daarop roepen binnen. Maar dus ruimhartig opvangen, maar wel die mensen die dit nodig hebben, mensen die het nou een plak innemen, dat ze eigenlijk met jaren te zitten, daar heb ik moeite mee. Ja. Want je houdt een plak bezet, waarin je dit wel echt het neder gaat. Dus wij willen er realistisch mee omgaan, maar echt heel humaan. Ja. Nou, Tier, dank voor dit interview. Doe blijf nog even zitten, want we gaan even naar een muziekje en dan interview ik die weer over Walk into the Light. Ja, doen we dat. Ja, oké. Prima.